Welkom bij Topnemers, iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab in Amsterdam. Een van de leuke dingen van al 9 jaar topnemers maken, Stekelis, is dat we vervolgverhalen maken, schrijven, horen. Wigert, jij bent daar zeker eentje van. Je bent van Roamler, Wigert Daan. De eerste keer zie ik hier op onze website was in 2011 dat je bij ons te gast was. De tweede keer was in 2014. Dus het is veel te lang geweest sinds we hebben bijgepraat. De eerste keer stond bij ons op de website Roamler is een app waarmee bijna 5000 mensen kleine taken verrichten voor bedrijven en organisaties. Tegen betaling hoorde daar nog tussen te staan. En wat zijn jullie nu? Nou, in essentie doen we dat nog steeds. Alleen kijken we nu eens breder naar wat we toen gestart zijn. We zijn toen begonnen met een app waarmee je geld kan verdienen. Waarmee je heel makkelijk kleine taakjes in supermarkten of op andere plekken in de wijde wereld kan uitvoeren. En daar krijg je dan na goedkeuring van die opdracht geldt voor. Even gelijk toelichten wat kleine taakjes in supermarkten. Daarmee bedoel je dat bijvoorbeeld voor een leverancier van een product die met een supermarktketen een bepaalde korting heeft afgesproken, dat de bezoekers van de supermarkt even kunnen controleren of inderdaad de juiste prijs op het artikel staat of zo. Dat soort bijvoorbeeld, dat soort klusjes. Ja. En wat we eigenlijk geleerd hebben is dat we heel erg goed zijn geweest in het beschrijven van taakjes. En als je dat dus verder trekt, wat we eigenlijk doen is dat we beschrijven die taakjes heel goed en we maken het voor mensen heel duidelijk wat ze kunnen doen, op welk tijdstip, waar en hoeveel ze ervoor verdienen. En we geven ze ook nog eens de zekerheid als ze op accepteren drukken dat het taakje voor hun is. En die zekerheid die we geven over dat werk, dat werkt supergoed. Want daarmee kan je ook het werk heel makkelijk via een platform verdelen. Maar als je het zo zegt, als ik het hoor, denk ik, ja, maar dat kan toch geen hogere wiskunde zijn, het beschrijven van een taak in een supermarkt. Ja, misschien dat zou kunnen, maar uiteindelijk is dat toch waar het om gaat. En we zijn sindsdien zijn we ook in andere markten actief geworden. Niet alleen meer in de retail. We zijn in retail begonnen, maar we zijn in 2015 ook, in 2016 begonnen met de installatiebranche. En dan moet je denken aan het installeren van slimme thermostaten, alarmsystemen, slimme deursloten, eigenlijk van alles met een stekker of zonder stekker bij mensen thuis. Maar wat voor taakjes zou je daar dan voor kunnen uitvoeren? Nou, er zijn eigenlijk een heel andere groep mensen die we daarvoor betrekken in ons platform. Dat zijn installateurs, waarvan we gescreend hebben dat ze een verklaring omtrent gedrag hebben, dat ze de juiste certificaten hebben om ook die taakjes goed en veilig uit te kunnen voeren. En ook daar geldt weer heel veel repeterende taakjes. Dus bijvoorbeeld, je hebt een energieleverancier die slimme thermostaten verkoopt. Dat is een taakje wat heel vaak bij heel veel verschillende mensen uitgevoerd moet worden. En daar hebben wij heel veel roamlers, zoals we ze noemen, voor opgelijnd om die taakjes uit te kunnen voeren. En wat we daarmee bereiken is dat we dat super makkelijk die taakjes kunnen oppakken. Maar dan is er eigenlijk niet meer het controleren, hè? Het foto's maken van bewijzen leveren, want dat was er toen heel erg. Ja. Maak een foto van het prijskaartje bij de koffie, ik zeg maar wat. Nee, van passief zijn bijna actief gegaan. Maar dan ben je dus bijna uitzendbureau aan het worden. Want je zegt, als ik het goed begrijp, is het taakje installeer even die slimme thermostaat bij die mensen thuis in opdracht van Eneco. Ja, en hang de toon aan de muur. Precies. Ja. En in supermarkten doen we ook tegenwoordig in opbouwen van displays, van promoties. Dus maar de vergelijking met een uitzendbureau? Een uitzendbureau is heel goed in het leveren van mensen. En die kunnen ook nog desnoods heel goed gekwalificeerd zijn voor een taak. En er zijn uitzendbureaus in gespecialiseerd. Maar die bieden geen oplossing. Wij bieden een oplossing voor een probleem wat een bedrijf heeft. Namelijk dat die slimme thermostaat tegen de muur moet komen. En dat uitzendbureau biedt alleen handjes. Ja, precies. En daarna moet je nog je handjes gaan uitleggen wat ze moeten doen. Ja, precies dat. En wat wij doen is wij zeggen tegen het bedrijf waarvoor die displays opbouwen of die slimme thermostaten ophangen, wij nemen je probleem over. En dat doen we volgens jouw instructies. En dat doen we goed. En van elk taakje dat we uitvoeren, hebben we ook een dossier, zodat we dat ook aan onze opdrachtgevers kunnen geven, over hoe dat dan is gegaan. En wij gebruiken dat zelf ook om te controleren. Maar welk probleem los je hiermee op? Even bij het voorbeeld blijven, een slimme thermostaat. Ja. Ik wil een slimme thermostaat, die kan ik bij mijn energieleverancier kopen. Dan stuurt die een installateur. Ja. Of ik koop er zelf een, ik schroef hem zelf aan de muur of ik vraag de buurman. Nou, als je zelf zo handig bent, zou ik dat zeker Roamler bellen? Nou, omdat niet iedereen zo handig is als jij.
En omdat wij dat enorm snel kunnen doen. Er zitten twee draadjes in zo'n... Ja, maar ik zou hem wel bellen hoor. Ja? Ja. Rooi gelukkig zijn er heel veel mensen die... Die rode stop in de plus en die blauwe in de min. Ja. Ja. Nou ja, maar... Oké, okay, nee, sorry. Nee, maar dat je dus verschillende... Als die banden plakt, bel ik hem ook naar. Ja. Nee, wij zijn dus heel goed in diezelfde soort taakjes uitvoeren. En dat doen we voor verschillende opdrachtgevers. Dat doen we nooit direct voor consumenten, maar wel altijd voor consumenten. Dus op het moment dat die vraag komt, kan jij als consument bij de energieleverancier of waar je dat ding ook koopt, kan je aangeven, ik wil die slimme thermostaat geïnstalleerd hebben. Kan je aangeven, vanaf morgen om 10 uur kan je dat al installeren bij zo'n spreken. En op het moment dat je op verzenden drukt, op het formulier waar je die afspraak maakt, komt automatisch die opdracht in de app. Want die opdracht weten we al precies hoe die is. Hè. Dat zijn opdrachten die we van tevoren scopen, die hebben we van tevoren met onze opdrachtgevers besproken. En in dat hele proces, waarbij die installateur die slimme thermostaat bij jou komt installeren, gaat eigenlijk alles automatisch. Behalve dan dat wij dan nog controleren of dat goed is gegaan. He, dus van het oppakken van de opdracht, tot het uitvoeren wat door die monteur wordt gedaan, tot het uitbetalen, alles gaat eigenlijk... Ja, maar het zijn dan wel professionals die je nu koppelt. Dus zeker. Dan ben je wel eigenlijk een beetje weg aan het gaan bij die... aan het begin zei je, of zo zet je je app ook in de markt, een centje bijverdienen met een taakje. Ja, nu is er heel veel centjes bijverdienen. Ja, maar het is alleen maar voor iemand die echt daadwerkelijk gecertificeerd, slimme thermostaat, installateur is. Je noemde net, die moet een verklaring van goed gedrag hebben. Dus ik kan niet meer zeggen, ik wil wel die thermostaat van Erwin ophangen. Nee, dat kan niet, behalve als je je daarvoor kwalificeert. Dan kan dat wel. En dan zit je in de pool en dan kan je ook andere opdrachten. Ja, vandaar dat ik dacht, nou, het begint wel op een soort uitzendbureau dan te leggen. Nou, we zijn eigenlijk verbreed. Hè. Dus we hebben nog steeds al die consumenten die in de supermarkten taakjes doen. Absoluut. Okay. En ook daarin zijn we gegroeid. Hè. Dus niet alleen maar meer het bekijken en het foto's maken van de displays. Maar ook materialen bijvullen, displays opbouwen, eigenlijk van alles. Maar ook daarbij zit natuurlijk wel weer een stap verder. Dus ik gaf zelf net aan dat je niet veel verder gekomen bent dan level 1, omdat er heel veel gecontroleerd werd. Nou, op het moment dat je bij ons in level 3 bent, dan kan je ook zeggen van nou, ik wil ook wel wat meer activiteit in de supermarkt gaan doen. Nou, dan voegen we een Skype-gesprek met je, dan weten we ook wie we naar de supermarkten sturen. En dan kan je ook namens de leverancier dat soort activiteiten gaan uitvoeren. Ik las ook op de site, want waar we het net over hadden, die thermostaten, dat noem je Roamler Tech. Ja. Je had Roamler Retail, ja. Maar je hebt nu ook Roamler Care. Klopt. Dat richt zich helemaal op de zorg. Ja. Wat doen jullie daar? Ja, daar zijn we nog heel erg aan het experimenteren. Eigenlijk met het geloof dat wat we gezien hebben in de installatiebranche, in de retailbranche, dat we enorm veel efficiënter zijn. Dat ook in de zorg toegepast moet kunnen worden. En daar hebben we nog niet de gouden formule gevonden. Daar zijn we echt nog aan het experimenteren. Maar ja, we zien dat er in de zorg zoveel inefficiëntie zit. En dat, alhoewel we heel goede zorg hebben, dat het echt nog heel veel beter kan. Dat we daar met heel veel lol en vertrouwen in actief zijn. Hey, maar je vertelde voor de uitzending dat jullie daar 9 volgens mij mee bezig zijn. Ja. Wat heb je in die 9 maanden onderzocht en geleerd wat er dan zeg maar niet werkt? Want je bent nog aan het zoeken, je hebt nog niet gevonden, zeg maar. Je hebt nog niet iets duidelijks, even duidelijks gevonden als het installeren van een Nest, denk ik dan. Nou, ik denk dat we wel een aantal duidelijke dingen hebben gevonden. In de zorg gaan dingen iets minder snel dan ik aanvankelijk had gehoopt. Ja. Wat we ook zien is dat, wat er overeenkomt is dat in de... In de installatiebranche, daar halen we eigenlijk alle planning en administratie weg. En er zit in de zorg heel veel planning en administratie. Dat heb ik ondertussen al iedereen ook gezien. Over. Precies. Dat is 30-40% van de tijd. Precies. Ja. Dus als we daar een deel van weg kunnen halen door processen slimmer in te richten, door data beter te delen met verschillende zorgorganisaties, dan kan je hele grote stappen maken. En initiatieven waar we nu mee bezig zijn is bijvoorbeeld het indiceren van cliënten. Hè? Dus mensen die in zorg gaan, die worden geïndiceerd door een verpleegkundige. Die verpleegkundige zegt dan vervolgens hoeveel zorg iemand krijgt. En dat proces, daar kunnen echt nog wel een aantal stappen in gezet worden om dat proces te verbeteren. Jullie zijn heel erg bezig, jouw thema's is ook de verandering van werk, ja. Hè? Hoe dingen veranderen. Op welke manier verandert werk ten goede
van de werker? Ik denk op heel veel gebieden. Wat we zien bij de gewone Romeiners, om het zo maar te zeggen, de retail Romeiners. Daar hebben we voor heel veel mensen is het een manier om wat extra te verdienen. Om toch een keer uit eten te kunnen gaan, om toch nog wat extra's uit te kunnen geven. Waarbij mensen helemaal zelf kunnen bepalen hoeveel ze willen verdienen. En we laten ze helemaal vrij om werk op te pakken. En ze, het is altijd, als ze het niet oppakken, dan pakken ze hem niet op en dan is het een eigen ding. We zien dat we bij de installatiebranche, dat we daar mensen hebben die misschien wel door een achtergrond niet zo heel makkelijk aangenomen zouden worden. En bij Romeiner als ZZP'er enorm veel kunnen bijverdienen. Of bijverdienen, enorm veel kunnen verdienen. En daar voor hun een way-out zijn. We hebben nog een andere groep installateurs die bijvoorbeeld cv-monteur zijn. En die zeggen, vrijdag heb ik nog een gaatje in mijn agenda. Dat wil ik eigenlijk opvullen. En in de app kan ik eigenlijk gewoon het werk oppakken wat ik extra wil doen. En daarmee is het gewoon voor hun een extra inkomst. En toch, als je het even een abstractieniveau hoger nog trekt, hè, want daar zijn we al naar op weg. Werk verandert. Dit is natuurlijk echt de platformeconomie. Johan Schaap reageert ook op Twitter. Zegt van dit is ook de hele trend dat we van banen naar taken gaan. En dan zeg je, kun je bijverdienen. Maar er is natuurlijk ook veel protest eigenlijk tegen die hele ontwikkeling. Dat alles opgeknipt wordt in steeds kleinere taakjes. Straks heeft niemand een baan meer. Ja, ga ik nog iets en dan kun je ook nooit meer wat bijverdienen, want je moet je geld zien te verdienen. Ga ik nog maar die banen zijn er niet meer. Nee, ga ik nog een stukje abstracter. En dan spelen jullie hier wel een belangrijke rol in. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou, ik denk dat wij aan de wensen voldoen van een hele grote groep mensen die op een flexibelere en vrijere manier wil werken. Dat zie je niet alleen bij ons, maar je ziet niks voor niks dat een partij als Temper ook heel succesvol is. Wat eigenlijk veel meer als het uitzendbureau is. En je ziet een hele grote groep die behoefte heeft om op deze manier, op een vrije manier te werken. Tegelijkertijd, moet ik ook bij zeggen, zie je gewoon dat de samenleving heel erg verandert. Je ziet dat de duur waarop mensen, de lengte van een baan. Vroeger, toen mijn vader zijn eerste baan kreeg, was het heel logisch dat hij tot zijn pensioen bij dezelfde werkgever zou zitten. Tegenwoordig is dat lang niet meer zo. Bij ons, op het moment dat mensen bij ons in dienst komen, gaan ze na 3 jaar gaan ze verder kijken. En dus dat verandert. We zien ook dat automatisering een enorm belangrijke rol heeft in werk. Ik vertelde je net dat bijvoorbeeld Moneybird, waar ik mijn administratie mee doe, privé hoef ik alleen maar mijn bonnetje naar up te laden en hij herkent direct welke partij dat is, hoeveel btw, welke datum, welk bedrag. Ik hoef helemaal niks meer te doen. Dus mijn privéadministratie is gegaan van misschien 4 uur per kwartaal, ik doe het 1 keer per kwartaal, naar nog maar 1 uurtje per kwartaal. Nou, als dat al voor mijn privéadministratie zo is, kan je nagaan wat dat te betekenen heeft voor bedrijven, voor banen, voor functies die er nu al zijn. Dus je ziet dat de hele samenleving verandert en ik denk dat wij daar een rol in spelen. Ik denk dat het sowieso anders gaat worden en dat wij daar een hele mooie oplossing voor hebben. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar, ik noem maar wat, Uber, ik vind Uber fantastisch. Maar als consument is het geweldig. Ik heb ook zeker het gevoel dat het geweldig is voor een groep bijverdienende studenten bijvoorbeeld, waar ik wel eens bij in de auto zitten. En tegelijkertijd ervaren de taxichauffeurs van wel eer, of het als een partij die de prijzen alleen maar zwaar naar beneden duwt, of als een partij die zeg maar de vaste banen doet vervangen voor losse taken, losse klussen, zeg maar. En nu kan je inderdaad zeggen, ik snap wat je zegt, de wereld verandert. Nee, ik vind het goed dat je het vraagt. Kijk, om daar maar vast op in te haken. Wat wij doen is dat we onze Romeiners veel betalen. We betalen ze meer dan als ze bij een traditioneel bedrijf als ZZP'er in dienst, als ZZP'er zouden werken. En dat doen we omdat we al die processen automatiseren. Dus uiteindelijk hou je meer over voor de Romeiner. Je houdt meer over voor, je kan een betere propositie hebben naar de opdrachtgever. En wij houden er ook nog wat van over. Dus in jullie geval is eigenlijk iedereen wordt, jij zegt iedereen wordt er bij ons beter. Ja, omdat ook de doelgroep waarin wij zitten, ik ben cv-monteurs bijvoorbeeld, dat zijn mensen die verdienen meer dan jij en ik.
die verdienen enorm veel, omdat die zo enorm veel gevraagd zijn. In de zorg zijn mensen ook enorm veel gevraagd. Dus het is niet zo dat wij op een zwakkere doelgroep richten. Wij richten ons eigenlijk op mensen die heel erg gewild zijn in de markt en die maken het makkelijker. Ja, wat Erwin natuurlijk bedoelt, er ligt natuurlijk een fundamentele vraag onder. En het gaat natuurlijk niet alleen maar over geld werken. Mm-hmm. Weet je, dan heb je gelijk. Ja, wat jullie doen in vergelijking met die Uber-chauffeurs moeten 80 uur werken om nog een beetje een fatsoenlijk inkomen bij elkaar te krijgen. Jullie betalen mensen een hoger tarief, omdat je ook, weet je wel, in sectoren natuurlijk actief bent waar veel vraag is. Ja. De onderliggende vraag is natuurlijk, weet je, of je zo'n belangrijke rol wil spelen in zo'n tendens in een samenleving waarbij iedereen straks taakjes uitvoert in zijn eentje als ZZP'er via een platform. Ja, ik denk dat en daar ook totaal van afhankelijk is. En, ja, dat is een hele goede vraag. Volgens mij bedoel je dat, hè? Van, ja, ik denk dat... Ik weet het niet, hoor. Ik vind het een echt... Ik heb geen antwoord, hoor. Het is een open vraag, want ik denk dat je hartstikke gelijk hebt. Je zegt, ja, dit is gewoon wat er gebeurt. Dat zie ik ook. En jullie doen dat, denk ik, met de beste intenties en proberen dat juist nog heel goed te doen. Maar het is natuurlijk wel een opmerkelijke... Of opmerkelijk, het is wel een bijzondere ontwikkeling die ook wel nadelen heeft. Absoluut. Ik denk dat het ook zo'n vaart niet zal lopen. Hè. Als je gaat kijken naar wat wij doen, wij richten ons echt op de hoogvolume taakjes. En wij zullen niet taakjes voor consumenten direct gaan doen. Ik denk wel dat wij zijn wel heel erg op zoek naar hoe kan je zorgen dat je toch een community houdt. Dat je toch dat ze toch onderling ook contact hebben. Dus, ja, denk ja want dat was in het begin. Ja, zit dat erin? Dat zat in het begin sowieso heel erg in natuurlijk. Ja. Dat hebben jullie ook vast weten te houden met een nieuwe. Dat houden jullie ook vast met de nieuwe. Ja, als monteurs hebben heel veel contact met elkaar. En die vragen ook vaak op kantoor om feedback te geven. Dus wat dat betreft. Ja. Welke, die in de zorg ben je zoekende? Welke gebieden, wat is de volgende stap? Waar zie je meer mogelijkheden voor wat je nu doet? Ik denk dat er nog potentieel heel veel markten zijn, waar je heel veel gestandardiseerde taakjes hebt. Denk aan inspecties, denk aan van alles kan je bedenken. Wat voor onze eerste stappen zouden zijn als dit goed gaat om dit in andere landen te gaan doen. Dus het installatiebedrijf zit eigenlijk nu alleen nog in Nederland. Daar zijn we al heel hard groeiende. Stel je voor dat je dit in Duitsland gaat doen of in Engeland. Nou, dan is natuurlijk de markt heel veel groter nog. Vertel daar inderdaad iets meer over internationaal gaan. Want we keken even terug naar de eerdere uitzending die we gedaan hadden. In de tweede uitzending zat je toen, meet ik, in 13 landen en was toen internationaal. Gaan een heel belangrijk item voor je. Wat heb je geleerd van die eerdere keer internationale focus? Nou, ik denk wat we hebben geleerd is dat het heel lastig is om goed en snel uit te breiden naar landen. Dat eigenlijk nog best heel aardig gelukt is. Maar dat gezien we het werk wat complexer maken, dat geen haalbare kaart is om dat in alle landen meer te gaan doen. Op het moment dat we ons hadden gericht op alleen maar die fotootjes maken, dan had je dat heel prima in heel veel meer landen kunnen doen. Ja. Tegelijkertijd moet je daar ook zien dat die markt is niet oneindig groot. Er is maar zoveel budget om retail inzichten te geven. Maar er is veel meer budget om activiteiten in de winkel uit te voeren. Nou, als je dat beseft, dan is eigenlijk West-Europa ook al een best heel groot gebied. En dat is ook waar we ons nu op richten. Dus de landen waar we destijds waren, Mexico en Colombia, nou, dat is allemaal weer gesloten. Ja. Maar we zitten nu eigenlijk tussen Italië en Noorwegen en alles een beetje ertussen. En wat, de keer dat wij hier met partijen spreken, komt dan ook al snel het woord cultuur, komt altijd om de hoek kijken. Landen zijn anders. Ja, Duitsland zeker. Is een ander land dan Engeland, dan Nederland, zeg maar. Wat doe je om zo goed mogelijk voorbereid te zijn op zeg maar, de cultuur van een land? Nou, ik denk dat we dat vooral merken, niet zozeer in het concept. Hè, want die roamers, dat gaat eigenlijk heel goed, die taakjes uitvoeren. Ik denk dat vooral de organisatie is, daar is de uitdaging om genoeg met elkaar te blijven communiceren. En ik denk dat het sowieso al heel belangrijk is, het communicatie en steeds weer zorgen dat je aligned bent. En dat als je dat nog cultuurdingen bijkomen, dat het nog extra lastiger wordt. Ja. En ik denk dat we daar wel veel geleerd hebben en wel op de goede weg zitten. Wie is jullie concurrentie?
Nou, die kan je per verschillende markt kan je die zeker, hè, kan je die zeker noemen. We hebben een Beam AI, wat een hele grote Europese speler is als het gaat om het verkrijgen van de inzichten in de retail. Maar die voeren dan weer geen taakjes uit in de supermarkt. Dus wij doen wel dat bouwen van dingen. Als je gaat kijken, ik weet eigenlijk niet zoveel concurrenten die dat in meerdere markten doen op deze manier, hè, met gestandardiseerde werk. Dat is, we hebben ze nog niet heel veel eerder gezien. Nee. En zijn nog geen mensen zo enthousiast geworden wat jullie deden dat ze zich... Nou, je ziet het bij sectoren, zie je het wel. Hè. We hebben een aantal concurrenten die ons gekopieerd hebben in retail. We hebben een concurrent die ons gekopieerd heeft in tech. Ja. Je ziet dezelfde dingen in de gezondheidszorg ook gaan gebeuren. Dus, maar niet die dat in verschillende markten doen en die daar wat meer abstractere visie over werk hebben. Ja. Als je wat is het al inmiddels ook alweer, 7-8 geleden, zeg maar, dat je de eerste keer was. Wat, als jij terugkijkt op die periode, wat zijn de belangrijkste lessen die jij geleerd hebt? Nou, heel veel. Ja. nou, gewoon wat komt je het eerste, het belangrijkste hoeft niet, maar wat... Ja, ik denk dat we in het begin heel, dat we ons enorm hebben laten drijven door van joh, oh, dit moeten we in heel veel landen meteen allemaal gaan doen. Wat heel opportunistisch was en is. Misschien wel uiteindelijk goed is geweest, want we hebben wel meteen die stap gemaakt om meerdere talen te doen, meerdere currencies, dat de support allemaal in het platform te ondersteunen. Ja. Maar dat heeft wel veel energie gekost. En het heeft ook, als we meer hadden gefocust, denk ik dat we sneller hadden kunnen groeien. Ja. Er zijn heel veel trajecten die we geprobeerd hebben, die zijn ook ergens gestrand. Dus ja. Dat hoort misschien ook wel gewoon bij de zoektocht natuurlijk. Ja. Maar, op welke manier hebben investeerders of investeerder, want in ieder geval de eerste keer hebben we daarover gesproken, van investeerder, want destijds meen ik 500.000, ik weet niet welke rol die gespeeld hebben. Welke rol hebben investeerders gespeeld in jullie voortgang, zeg maar, in de periode? Nou, die eerste investeerder die je net noemde, die heeft een hele grote rol. Die is ook aan boord gekomen. Jeroen en Misha, die waren de investeerders die dat eerste seed capital eigenlijk hebben gedaan. Ja. En ik ben heel blij dat zij het vertrouwen eigenlijk hebben gehad om zelf ook niet alleen maar met hun geld, maar ook gewoon met hun leven erin te gaan zitten en elke dag mee te gaan werken aan de toko. Dus ja. Jeroen is onze directeur en die zorgt ook dat, die doet ook met investeerders geld ophalen, dat soort dingen. En Misha die is super operationeel en die zorgt dat tech enorm hard groeit. Dus ik ben daar heel blij en dankbaar voor. Ja. Dus die hebben een hele grote rol gespeeld. En daarna hebben we nog weer geld ook opgehaald bij Endite, wat een redelijk grote Nederlandse investeerder is. Ja. Ja. Zijn jullie inmiddels winstgevend in de zin van dat je over die drempels allemaal heen bent? Ja, we zijn nog steeds aan het investeren, maar als je gaat kijken naar de verschillende entiteiten, zeg maar. Dus retail Nederland is heel winstgevend. Dus je ziet dat op het moment dat als je een bepaalde grens bereikt, ja, dan is natuurlijk alle taakjes die je daarna doet, is natuurlijk heel winstgevend. Dus, ja. Dus, in totaal zijn we nog steeds aan het investeren. Ja, maar dat gaat dan meer in nieuwe sectoren. Ja, en bijvoorbeeld Duitsland is ook heel groot en heel complex. En, dus dat duurt gewoon langer en dat is prima. Dus we zijn nog niet in alle landen winstgevend, maar we zijn wel echt op de goede. En Nijt heeft ook wel goede relaties, toch? Kun je indicatie geven hoe groot jullie nu zijn? Een aantal mensen wat met jullie werken? Ja, ik denk dat we zo'n, zeg maar, de gebruikers, dat destijds vond ik dat al een heel gevaarlijk getal. Hè, omdat we nog steeds concurrenten hebben die zeggen, nou, we hebben miljoenen gebruikers. Als wij gaan kijken, hebben we nu zo'n 50.000, 60.000 actieve gebruikers in Europa. Maar bijvoorbeeld Robler Tech, dat heeft maar misschien 1000 installateurs. Maar dat zijn wel allemaal installateurs met... Ja, al gecertificeerd zijn. Precies, dus dat is, dan heb je het wel hier over iets anders dan jij en ik die in de supermarkt wat doen. Dus dat is veel lastiger nu om iets over te zeggen. Ik denk dat als we gaan kijken naar hoeveel mensen er dagelijks bezig zijn met Robler in de verschillende landen. We hebben een aantal kantoren. We hebben een kantoor in Frankrijk, in Duitsland, in de UK, in België. In totaal zitten daar zo'n 100 man elke dag
zijn bezig om te zorgen dat dat platform beter wordt en dat we met meer klanten praten. Ja. En jij zelf? Wat je zei van de ene is de directeur, de ander zorgt dat de techniek goed werkt. Wat doe jij? Ja, ik ben eigenlijk weer met een nieuwe start-up met Care bezig. Dus dat is superleuk, want ik mag de hele dag gewoon kijken wat we allemaal geleerd hebben en al onze fouten die we hebben gedaan in de andere en hoe je dat in de gezondheidszorg... En dat kan ik kijken hoe ik dat in de gezondheidszorg kan voorkomen. En dat is superleuk. En er zit zoveel verschil in. Zoveel verschillende mensen kom je in de zorg tegen. Het is een hele bijzondere markt. Ook door de verzekeraars is dat natuurlijk een hele gek spel. Ja. Nou, misschien moeten we daar dan ook mee afsluiten. Althans, mijn laatste vraag dan, naar de toekomst kijkend. Hoe zie jij dat in de zorg gaan werken? Een dienst als die van jullie? Want je zegt het zelf, het is ook mega complex. Ja. Heel veel partijen. Ja, ik denk dat je... Het is in dit geval een niet heel goed betaalde sector, met name als je het hebt over de waar het meeste vraag naar is. Ja. Verpleging, thuiszorg. Ja, terwijl de tarieven die ervoor gelden op zich best oké zijn. Ik denk dat het... waar we in de zorg ook voor gekozen hebben, is om niet zelf een zorgorganisatie te worden, maar om zorgorganisaties te helpen. En wat je in de zorg ziet, is dat er de komende jaren enorme behoefte is aan personeel en aan mensen die gaan helpen. Ik denk dat wij met het platform juist de mogelijkheid bieden om mensen die misschien in de zorg wat bij zouden willen dragen, maar niet fulltime omdat ze ook kinderen hebben of weet ik veel wat voor reden ze hebben om niet fulltime meer bij een werkgever te zijn. Juist om dingen bij te dragen in de zorg. En als wij daar veel administratie en planning weg kunnen halen. Ja, want dat is je belangrijkste verkoopargument, hè? Ja, dat is wel. En terecht hoor, want ik schreeuw in de behoefte. Ik ken mensen in de zorg en je ziet het ook op televisie. Met name in dingen als thuiszorg en dat soort dingen. Waar mensen iedereen klaagt van 40% van mijn tijd kwijt met formulieren en administratie. Ja, dat moet veel makkelijker kunnen. En dat is jouw drive. Nogmaals, we hebben nog niet de formule gekraakt. Hè. We weten nog niet precies hoe het moet. Maar we hebben alle vertrouwen in dat we daar het komende jaar stappen in gaan maken. Ja. Ja. En ga je ons binnen 5 jaar, dat was te lang geleden, hè? Kom je dan een keer vertellen hoe dat gelopen is? Zeker, lijkt me een goed plan. Ja. Lijkt me heel erg leuk. Oké, superman. Dus, heel erg bedankt. Dankjewel. Graag gedaan. Jullie bedankt voor het kijken en we bedanken Freedom Lab voor de gastvrijheid, Bier & Co. voor het bier, Jetstream voor de livestream, PQR voor de hosting van de website. En we zijn er iedere dinsdagavond, dus volgende dinsdagavond weer. Dag.